Minus 20 Grohd bitte. Ik geloof dat het masaro bakken. Jacob! Wat is nu? Dat is masaro bakken. Dat is Manitoba Winter, wat denkt u? We zijn JV Grill, zij vanaf Manitoba Winter. Wat te zeggen? Wie wil asaro maken, dan maakt hij asaro. Hey! Jacob, wat rijden we vandaag weer op? Vandaag hebben we vlees van de marij. Backstrap dan Backstrap. Dat is het stremel vlees wat er erg strak is, ja. Wat we worden doen, hè? We worden een beetje cream cheese, small cheese, een beetje wat salad seasoning te En dit doen we hier. Dit is ons en secret, dit smaakt aan. En dan doen we dat met spijk bewikkelen. En dan zappen. We hebben een klein beetje olieboilen op sprinkelen. Gewoon een klein beetje zo. Dat is goed genoeg. Maar dat is ook al goed. Nu willen we hem eerst een klein beetje seasoning geven. Instead van hier willen we dit brokken. Holy cow van mixerjet. Dit half een nachos hier zwart op peperbanen. We worden hier is dit zo? Nu willen we door de schmondcheese met erin doen. Want zijn we voor ons veelt. Zijn we niet meer. We gaan niet genoeg voor de bed hier. Zo we moeten maar aanreden. Bacon als rijden. Tim dit smaak en wikkelen. Dit is J V Grill BBQ, joh. Ja. Alle oil op. Zo. Nu is de tijd om het schijnste te doen. Yo, dit is Spaak en rollen. zo'n lange dingen. Stretchy spaak. Oh, was eenmaal dat schijnen. Zie, check je maar door. De smaak en je rood tussen baby. Met spaak. Rechts is dit zo mal. En door zo. En door. Door. Deze hap dus hem hier per enger. Nu hebben we van buiten een klein beetje honey bacon geven. Oh bij jou. Beetje honey bacon. Honey Dit is bacon. zout. Dit is bacon en honey. Dat past ook. Nu is het teek. Nu check hem maar hier. Burn ze dat is sour teek. Check hem maar wie ham van daar. Woe! Nu waar we hier zo smak zo gaan laaien. Dan waar we dit hem hier zo smak zo gaan laaien. Oh, doe riech je dan nog smak zo. Wat het tonen. Oh, dat wordt het uit. Wat vinden. I don't know. Nu is het tijd om deze tenderloin in te rollen. Zo wat bacon aan je rolt. Ja. Nu was het dit, weet je. Dan doen we deze hiebes alle zo, dat die smak ontvangen doen. Nu check je maar door. Dit had een duit bacon. Tenderloin. Nu gaan we daar hier op. Oh, Berlin. Wann jedes een ruggeretje kunnen. Oh, dat is goed. Nu ga ik nog een beetje checken. Check je wel, dat zit het zo daar. Gewoon een beetje draaien nog. We zijn net eruit moeten aanschapen. Nu is dat zo lang gespreid. Nu komt de meester zelfs. Zum de Fleisch aufnehmen. Kijk, dat wordt alles.
komt de... Und die Kaiserrüt. Ja. Ei. Woehoe. Ja, mal mit Tiet nehmen, Jakob. Kijk de mal mit Ram Ola. Dat is minus 20 bitte. En wie zede, wie worden taub. En vernuf je dat daarom, Jakob? Oh, yes. Minus 20 oder nicht? Kijk de mal mit Ram, würde man minus 20 sind. Kratschmock. Dit für eine interne Temperatur von 140 Grad. Für Reifleisch darf man dort nicht viel weiter backen. Sonst wird das ganz trieg. Oh, bei jo. Kijk maar, daar zijn de juices. Du hast so Color, kijk hoe much spijker aan meer Dann op. schmeckt du erst und dann... Ik was zo, dan wil ik eindnemen. Jo. En die kostet 100. Ja, ich will erst mal sehen, wie die das schmeckt. Maar ik weet wat veel schmecken. Aber ich das will oder nicht? Hier Joah, wurde die had it. Ist das erstmal nicht leicht geworden. Das wieder minus 20 Grad sehen. Dat wie nu barbecue tea. Das wie eine Barbecue-Tiet. Minus 20 oder nicht. Zerstreich dich, Speicherton.